الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين सबसे पहले तो मैं आज आपको और दुनिया में फैले हुए तमाम अहमदियों को Allereerst vandaag wens ik u en de rest van de over heel de wereld verspreide Ahmadis zegeningen toe voor het nieuwe jaar. Ik ontvang boodschappen van wensen voor zegeningen van instituties, gemeenschappen en ook van individuele personen. Ik wens hen en de gemeenschap zegeningen toe. En met deze wens is het gebed dat Allah de Almachtige alleen door zijn gunst, meer dan voorheen, dit een jaar met zijn barmhartigheid, gunst en zegeningen vult. Dit is zeker de wens van elke Ahmadi en zou dat ook moeten zijn. Indien we deze wensen van zegeningen zonder de gunsten, zegeningen en barmhartigheid van Allah schenken, zijn deze wensen alleen formaliteit, zonder voordeel en een teken van het wereldlijke. Maar deze mensen zullen ook nutteloos zijn en de gebeden zullen vruchteloos zijn, indien wij onze talenten en mogelijkheden niet gebruiken om de gunsten die God, de Almachtige, ons beschikbaar heeft gesteld, te bekomen. En ook als we niet handelen in de zaken waarin God, de Almachtige, ons bevolen heeft te handelen. Het is niet genoeg dat we alleen in de nacht van nieuwjaar gemeenschappelijke nafil verrichten. Als wij bij het verrichten van deze nawafil niet tot de realisatie komen dat we vanaf nu altijd moeten proberen deze nawafil te verrichten. Het is nodig dat wij het niveau van onze aanbidding moeten verbeteren om de gunsten van God, de Almachtige, te bekomen. Zo ook moet in ons dagelijks leven elke taak verricht worden om de gunst van Allah, de Almachtige, te bekomen. Indien we 2 dagen geleden met deze gedachte het nieuwe jaar hebben gestart en elkaar het beste toewensen, zullen we deel uitmaken van degenen die proberen de barmhartigheid, de zegeningen en de gunsten van Allah, de Almachtige, te krijgen. Mogen Allah, de Almachtige, ons in staat stellen dat we allen deze gedachten hebben. Als dat niet zo is, mogen God ons in staat stellen dat we deze gedachte krijgen. Dit is de gedachte die ook leidt tot dankbaarheid voor de gunsten van Allah, de Almachtige, die al verkregen zijn. De genadigheden en geschenken die Allah, de Almachtige, alleen door zijn gunst aan ons heeft gegeven, zorgt dat er een neerbuigendheid ontstaat. Het oprecht neerbuigen voor God, de Almachtige, is het doel van ons leven, dat Allah, de Almachtige, ons verteld heeft. Het is dit idee dat achter onze wensen zou moeten liggen. Wanneer we terugblikken op het vorige jaar, zien we behalve de gemeenschappelijke moeilijkheden, ook dat het jaar 2013 ons ontelbaar veel gunsten van Allah, de Almachtige, toont. Indien we deze gunsten willen blijven ontvangen, moeten we nederigheid, doorzetting en gebeden proberen deze gunsten in ons op te nemen. Vooral de mensen die de verantwoordelijkheid hebben om de gemeenschap te dienen, moeten dit in het oog houden, dat erg van belang is om deze gunsten met nederigheid, bescheidenheid, gebeden en met doorzetting verkrijgbaar zijn. Sommige mensen zijn gelukkig dat ze onder zoveel functies kunnen dienen voor de gemeenschap. Ook al zeggen ze dit niet luidop.
Maar de mogelijkheid आजिज़ी om dit werk te verrichten zal alleen tot zijn recht komen फजलों को जज्ब wanneer er geen enkele gedachte is naar het concept van de functie, maar men denkt aan het concept van het dienen van de religie. Denk aan het dienen van de religie als een gunst van God. Deze gedachte moet steeds in het hart blijven. Er mag geen gedachte ontstaan van ego, trots, हमें hoogmoed आजिज़ी of het zich beter denken van anderen. Degenen die dit in gedachten houden en nederigheid altijd in acht nemen, hun werk wordt door Allah de Almachtige gezegend. Hun medewerkers ये फिक्रा helpen hen dan ook ten volle उनके मुंह से in het dienen van de gemeenschap. के काम करने की तौफीक De मिले leden van de gemeenschap लेकिन इस accepteren hen dan ook met blijdschap. हक तब अदा Mogen Allah de Almachtige allen die benoemd zijn met een functie of leden die de gemeenschap dienen का तस्वुर in staat stellen om dit karakter van nederigheid, bescheidenheid, oprechtheid en het bidden te kunnen aannemen en dit meer dan voorheen. समझे ये ख्याल Alleen wanneer dit gebeurt, zullen zij zeker helpers worden van de Khalifa van de tijd. फखर En mogen de leden van de gemeenschap आपको दूसरे ook in staat zijn बेहतर समझने का om met trouwbaarheid de gemeenschap te dienen en voorrang te kunnen geven सोच के साथ aan alle andere zaken, zodat ze voor altijd de gunsten van Allah de Almachtige उनके काम mogen meemaken. बेइंतहा Zoals elke Ahmadi weet, is ons werk het voorzetten van de missie van de beloofde Messias. Mogen zegeningen en vrede met hem zijn. उनके Het voorzetten van het werk जमाती खिदमत dat u is opgedragen, is het verspreiden van de boodschap van de islam in de wereld. हर बात को Het is het verenigen van de moslims कबूल कर रहे हैं die uiteengevallen zijn. Het is de wereld bekeren अल्लाह ताला tot het करे neerbuigen कि हमारे naar de enige God. तमाम ओहदेदार Door de gunst van Allah, de Almachtige, is de gemeenschap bezig met dit werk. इनकी सारी Het इखलास oprichten van missies, het oprichten van moskeeën, वाले हों और पहले het werk voor verspreiding, het verspreiden van literatuur en publicatie, het opleiden van godsdienstgeleerden en missionarissen, en hen sturen om alles in praktijk om te zetten. अफराद जमात Dit alles doet de gemeenschap के साथ met de zegeningen van Allah de Almachtige. हर दूसरे काम Zoals ik al heb verteld, करने वाले is volgens Allah de Almachtige ons doel in het leven om Hem aan te bidden. हमेशा देखते Het चले gemeenschappelijk gebed is verplicht voor een moslimman. जैसा कि हर अहमदी जानता है Voor gemeenschappelijk gebed is het oprichten en bouwen van moskee en passende उस plaatsen zeer belangrijk. जो इस्लाम Onder de ontelbare gunsten van God दुनिया में voor फैलाने ons का आप is er ook één dat het vorig jaar voor ons mogelijk was om moskeeën te bouwen en deze te bevolken. के आगे झुकने वाला In Europa, Australië, het Verre Oosten en andere plaatsen, maar vooral in Afrika en India, is er veel werk verricht in dit opzicht. तमीर Ik zal hiervoor ook een beknopt rapport vermelden. लिटरेचर In het jaar 2013 zijn er dankzij de zegeningen van Allah de Almachtige 136 moskeeën opgericht. इस सब काम In India zijn er अल्लाह ताला in sommige zeer kleine dorpen in korte tijd moskeeën of schuren van houten en metaal gemaakt. अल्लाह ताला के Hiervan is het aantal 22. हमारी We kregen ook 258 nieuwe moskeeën. Deze moskeeën kregen we door het werk van verspreiding dat door de gemeenschap wordt gedaan. Met de imams die hierdoor in de gemeenschap zijn getreden, zijn ook hun moskeeën en hun mensen in de gemeenschap getreden. बड़ा जरूरी Zoals ik al zei, er is meer werk verricht in Afrika en India. फजल गुज़श्ता साल जमात पर फरमाया Van de 158 उनमें से moskeeën die ik vermeld बहुत बड़ा फजल है heb, zijn er 102 echte moskeeën gebouwd in Afrika. मिली In India zijn er als moskee 22 schuren gebouwd, zodat men spoedig behoeftes kan vervullen. In Afrika zijn er momenteel
41 moskeeën nog in bouwfase. Zoals ik al zei, zijn er dit jaar ook in andere landen moskeeën gebouwd of nog in bouwfase. Zo zijn er ook missiehuizen. Er zijn 121 missiehuizen en centers gebouwd, waarvan 77 in Afrika en 5 in India. India is een zeer groot land en Afrika is een continent. Er zijn ook in het oosten en het westen meestal 6, 7 tot 8 landen waar de gemeenschap zich verspreidt. Het werk wordt daar met hoge snelheid verricht. Zoals ik zei, is ons werk het verspreiden van de boodschap van de islam in de wereld. Het is het verspreiden van de ware en mooie leer van de islam. Zodat de wereld te weten komt over de mooie leer van de islam. Onze missionarissen doen dit werk dankzij de zegeningen van Allah, de Almachtige. Behalve dit is het ook zo dat door mijn bezoeken aan verschillende landen ook tot de mate de gemeenschap wordt geïntroduceerd. De wereld komt te weten over de leer van de islam. Door deze introductie verder te zetten, zijn sommige missionarissen zelfs zo ver gegaan dat zij telkens in nationale kranten een column schrijven. Er zijn zelfs sommigen die telkens met referenties van mijn preken columns schrijven over de leer van de islam. Dus deze boodschap wordt ook door de gunst van Allah, de barmhartige, Allah de Almachtige verspreid. In het vorige jaar is dit heel erg uitgebreid. Ik heb over de reis gesproken. Ik heb eerder na mijn reizen al verteld dat vorig jaar tijdens de reizen door Amerika er in het algemeen meer dan 12 miljoen mensen de boodschap hebben ontvangen. Tijdens de reis door Canada heb ik 2 steden bezocht en 8,5 miljoen mensen hebben de boodschap ontvangen. Hierdoor hebben er in deze 2 landen over het algemeen ongeveer 20 miljoen mensen de boodschap ontvangen. Op deze manier heeft Allah ons enorm gezegend en telkens weer nieuwe wegen geopend om de boodschap van Ahmadiyyat te verspreiden. Door mijn reizen zijn er, zoals ik net heb gezegd, nieuwe wegen ontstaan om de boodschap over te brengen en de missionarissen hebben deze nog verder uitgebreid. De actieve missionarissen hebben een passie. Zij proberen dit werk voor te zetten en hebben hierbij door Gods genade ook veel succes. Tijdens de reizen van vorig jaar in Duitsland heb ik waarschijnlijk 2 reizen gemaakt. Ik was aanwezig bij grondleggingen van de moskeeën en de Jalsa, jaarlijkse bijeenkomst. Daar waren kranten en radiostations en tv-kanalen om een reportage te maken. En er waren niet alleen Duitse, maar ook Oostenrijkse en Zwitserse tv-kanalen. Zo is de boodschap tijdens de reizen in Duitsland over het algemeen tot 4 miljoen mensen gebracht. Zo heeft de media tijdens de reizen naar Singapore, Australië, Nieuw-Zeeland en Japan op een groot gebied verslag gegeven. En zoals ik al heb verteld, dat de boodschap daar tot 3 miljoen mensen is gebracht. Dus dit is de genade van Allah. Het kan nooit gebeuren dankzij menselijke doorzettingen. De stand van menselijke doorzettingen is dat onze secretaris van externe zaken in Australië contact had met de pers en had aan een journalist van de provinciale krant gevraagd om een interview te nemen. Hij zou komen voor een interview, maar hij belde af op het laatste moment. Maar Allah regelde het zo dat we een kwartier na zijn excuus contact kregen met de nationale krant. Het leek alsof de journalist van deze krant aan het wachten was op mijn komst in Australië. En na 15 minuten was hij er. Dit is alleen door de genade van Allah, dat hij ons tekens toont van zijn hulp en steun. Men had niet gedacht dat we op zo'n korte tijd met een journalist zouden kunnen contact opnemen en een interview zouden kunnen regelen. En dan nog een journalist van de nationale krant. Daarna werd dit ook gepubliceerd in de nationale kranten.
In de geschiedenis van Duitsland werd er ook voor het eerst op de nationale televisie nieuws over de Jamaat uitgezonden. Op de nationale en internationale kanalen van Australië werd het uitgezonden. En zoals ik al eerder heb verteld, is het nieuws in 46 landen geweest. De nationale tv van Nieuw-Zeeland heeft het uitgezonden. Het kanaal van de stam Maori heeft het uitgezonden. Een krant van Japan, die circuleert tot 20 miljoen mensen, heeft mij geïnterviewd en het nieuws gepubliceerd. En niet alleen dit, ze hebben daarna ook de verantwoordelijke missionaris van Japan geïnterviewd en opnieuw het nieuws gepubliceerd en hebben vragen gesteld over de islam. Onze moskee die er gebouwd wordt, is het eerste moskee daar. Daarover hebben ze ook in de krant gepubliceerd. Met de genade van Allah is het een grote en goede plaats met een ingebouwde zaal. Toevallig is het al in de richting van de Qibla. Daarom zal het ook niet veranderd moeten worden. Aldus, door deze moskee wordt de introductie van de islam ook in Japan door Ahmadiyyat verspreid. Deze aandacht was niet tijdelijk door mijn reis of door de moskee, om daarna het verhaal te eindigen, maar ook daarna hebben ze de verantwoordelijke missionaris geïnterviewd en hebben ze het nieuws dat ervoor was gegeven nog meer verspreid. Dus de genade van Allah is enorm. Door mijn reizen is de boodschap van Ahmadiyyat tot 180.026.000 mensen gebracht, via radio en televisie. Zo is dit jaar de boodschap tot meer dan 160 miljoen mensen gebracht, door 1088 kranten. Dus dit is de genade van Allah, dat Hij ervoor zorgt dat de boodschap van Ahmadiyyat en de ware islam op zo'n grote schaal wordt verspreid. Behalve dit wordt er ook gewerkt in Afrika. Daar wordt ook op grote schaal gewerkt. Via de media is daar de boodschap van de islam tot miljoenen mensen gebracht. De plaatselijke tv in Ghana met de uitzendingscorporatie TV in Ghana is nu ook begonnen met programma's van MTA uit te zenden. Bij de Jalsa Salana in 2013 hebben ze ook programma's hiervan uitgezonden. En deze programma's worden via satelliet niet alleen in Ghana, maar ook in de buurlanden uitgezonden. Allah opent een buitengewone manier nieuwe wegen om de boodschap van de ware islam te verspreiden. Mijn recepties dit jaar hebben de aanwezigen ook beïnvloed. Wanneer opgeleide mensen, waaronder politici, over de ware leer van de islam werden geïnformeerd, was dit een nieuw beeld voor hen. Terwijl dit geen beeld is, maar een leer is en de waarheid is. Zij waren verbaasd dat dit de leer van de islam is. Dus welke genades moet men tellen? Sommige hypocriete mensen zeggen wel eens dat dit dankzij een persoon mogelijk is geworden, of dankzij een bedrag dat eraan werd besteed. In ieder geval zijn het slechts enkele leden van de Jamaat die er zo over denken. Een mens komt niet te pas bij het verspreiden van deze boodschap. Dit gebeurt alleen dankzij de genade van Allah. Ook het uitgaven heeft hier niets mee te maken, zoals sommige mensen deze geruchten verspreiden. De Jamaat moet oppassen voor zulke mensen. Deze hypocrieten kennen veel duistere manieren. Menselijke doorzettingen zal op zo'n grote schaal niet werken. Dit is alleen mogelijk dankzij de genade van Allah. En als God dit niet wou, kunnen wij zoveel mogelijk proberen en dan toch zou het niet lukken. Tijdens mijn reizen waren er enkele hoogbegaafde mensen die mij wilden ontmoeten. Vele mensen hebben de wens om deze hoogbegaafde mensen te ontmoeten, maar ik moest door een of andere reden het afzeggen. Zij smeekten toen voor een ontmoeting en de leden van de Jamaat zijn hier getuigen van. Dus de gedachte dat de boodschap door ontmoetingen of via mensen wordt verspreid, is een totaal verkeerd denkbeeld.
Dit is de genade van Allah die op ons neerdaalt en het is Allahs belofte aan de beloofde Messias. Vrede zij met hem. Ik zal die boodschap tot de uithoeken van de wereld verspreiden. Dus dit is niet het werk van een persoon. Elke Ahmadi moet onthouden dat wij geen hulp nodig hebben van wereldse leiders of mensen. God is onze steun. Hij is onze heerser en helper. Hij toont ons buitengewone tekens van de vooruitgang van de Jamaat. In Afrika heeft deze vooruitgang zogenaamde geleerden en leiders bezorgd gemaakt. Ze worden niet blij over het feit dat de wereld zich verzamelt onder de vlag van God en de heilige profeet. Vrede zij met hem. Maar ze zijn bezorgd omdat mensen ware moslims worden. De afgelopen dagen probeerden ze hun ideologie van een gewelddadige en harde islam voor te stellen. Want Ahmadi-moslims staan ver van geweld en ruzies. Ze staan ver van zogenaamde jihad. Dit is hetgene dat deze wereldse leiders en geleerden enorm stoort. Onze missionaris in Togo vertelt dat wanneer hij op reis ging naar Ayako, een bepaalde plaats, op reis ging, de nieuwe Ahmadis daar vertelden dat enkele dagen geleden een secte van de moslims was gekomen en hen eten gaf. En zei dat ze hen uitnodigen om moslim te worden. Daarop vroeg zij, willen jullie ons uitnodigen om moslim te worden of willen jullie ons omkopen? Jullie geven ons spullen, omdat jullie verwachten dat we zo moslim zouden worden. Wij gaan dit zeker niet doen. Mensen van de Ahmadiyya moslimgemeenschap zijn bij ons geweest. Ze hebben ons over de islam verteld. We zijn al moslim geworden. En ze hebben ook niet geprobeerd ons om te kopen. En zij leren ons nu deze mooie leer. Ze hebben onze kinderen leren bidden en de heilige Koran leren lezen. Daarom nemen we dit niet aan van jullie. Jullie mogen dit terugnemen. Wij zijn niet bereid de islam te aanvaarden die jullie prediken. Wij aanvaarden de ware islam die de heilige profeet, vrede zij met hem, had gebracht. En die de Ahmadiyya moslimgemeenschap nu predikt. En zij zijn met Gods genade ook sterker in hun geloof. Nu al hebben deze nieuwe Ahmadis ook een moskee gebouwd. En zo schrijft de missionaris van Niger het volgende. In de stad Barni Koni is er een klein dorp, Potoro. Wanneer er gepredikt werd, nam het hele dorp deel aan de beicht en voegden zij zich bij de Jamaat. Onmiddellijk werden ook de lessen georganiseerd om de kinderen de heilige Koran te leren lezen. Er werd een opfriscursus georganiseerd voor de imam Sahib en er werd een tarbiyati-programma georganiseerd. Wanneer de Wahhabis, Molvi, een imam hierover te weten kwam, ging hij onmiddellijk met een groep Molvi's naar dit dorp en gaf een preek dat Ahmadis kafir, ongelovig zijn. Hij zei, weiger deze jamaat, wij zullen ook een moskee bouwen voor jullie. Hierop zei de leider van het dorp tegen hem, ik ben al moslim geboren en ben nu in mijn laatste levensfase. Ik heb nog nooit de kinderen van mijn dorp de heilige Koran zien lezen en islamitische dingen horen zeggen. Maar dit is de zegening van de Ahmadiyya moslimgemeenschap, dat mijn kleine meisjes gebeden en ahadith aan mij voorlezen. Daarom vergeef ik jullie voor deze eerste keer dat jullie lawaai maken. Als jullie ooit hier terugkomen, dan zal ik ervoor zorgen dat de jongeren van deze dorp jullie gaan lastigvallen. Na dit te horen gingen de Maulwi's in de auto zitten en gingen ze er vandoor. Ze zijn toch bang en kleinmoedig. De missionaris van Burkina Faso schrijft dat er in de regio van Banfora een Jamaat Nyankara is. In dat dorp hebben 110 mensen die dit jaar bijt gedaan en ze zijn tot de Jamaat toegetreden. Er zijn 2 families in dit dorp en die behoren tot de secte Ansari.
voorheen. Zij hebben hun best gedaan en persoonlijk Ahmadis ontmoet en Ahmadis gedwongen om de Ahmadiyya moslimgemeenschap te verlaten en in de secte van de Ansari te komen. Maar de Ahmadis hebben niet naar hen geluisterd. Integendeel zeiden ze tegen ons dat ze gedwongen worden om de Ahmadiyya moslimgemeenschap te verlaten. Zij zeggen dat de prediking en opvoeding van Ahmadiyya's ons zoveel overtuigd heeft dat wij niet willen scheiden van de Ahmadiyya's en terug in het duister willen gaan. En nu zijn zij ook begonnen met regelmatig chanda te betalen. Zo is er een jamaat in Benin, in Kojoromede, een klein dorp. Daar had een persoon, Karim genaamd, bijt gedaan. Na 2-3 maanden begon hij onder de invloed van Maulvis zich tegen de jamaat te verzetten. Op een dag vertelde Maulam aan de Amir jamaat dat deze persoon zeer slechte dingen heeft gezegd over de jamaat. Hierop zei hij tegen hem dat het niet erg is. Het is de belofte van Allah dat als één ontrouw wordt, dat hij met zijn genade een hele jamaat schenkt. Op dezelfde dag gingen deze Maulam Sahib en Amir Sahib naar een dorp, Akonote, om de koning ervan, die de leider is en die daar gezien wordt als de koning, te prediken. En deze werd met de genade van Allah afgenomen. Daar waren ook 2 mensen van het dorp, Waga, aanwezig. Deze vroegen hen om ook in hun dorp te prediken. Dus ze verrichtten het Maghrib-gebed in hun dorp en predikten, en zo accepteerden 32 mensen Ahmadiyya's. Zo ontstond er een nieuwe jamaat in het dorp. En de persoon die slechte dingen zei over de jamaat was al eerder verwikkeld in een rechtszaak met de politie en verliet daarom het dorp. De verantwoordelijke missionaris van Nigeria schrijft dat in Cameroen, in de streek van Fuban, grotendeels moslims wonen. Voor de eerste keer werd er daar de bijeenkomst Jalsa van Yom Khilafat georganiseerd. Zoals elk jaar kwamen ook dit jaar daar in Cameroen een groep geleerden van Pakistan om te prediken en ze probeerden de Ahmadis hun doelwit te maken. Omdat het nieuws van de bijeenkomst van Yom Khilafat op tv en de radio kwam, wisten zij hier ook van. Dus er kwam een groep geleerden die uit 24 mensen bestond, waaruit 10 mensen via de grens met Kenia en 15 mensen via de grens met Cameroen en Tjaad waren gekomen. De meerderheid in deze stad is nu met genade van Allah Ahmadi. De hoofdimam, zijn mede-imams en hun volgelingen hadden al 3 jaar eerder Ahmadiyyat aanvaard. De groep die was gekomen, contacteerde via onze Maulam. Het is deze Maulam door wie de zaden van de Ahmadiyyat daar werden geplant. In elk huis werd de boodschap gebracht. Deze predikergroep vroeg mensen omtrent deze Maulam. De echtgenote van Maulam Sahib zei tegen hen dat Maulam Sahib niet in de stad is. Dan gingen deze mensen naar de centrale moskee. Deze moskee is met de genade van Allah een grote moskee en is een moskee van de Ahmadiyya moslimgemeenschap. Hier zeiden ze tegen de hoofdimam: wij willen hier prediken en jullie informeren omtrent de Ahmadiyya moslimgemeenschap. Hierop zei onze hoofdimam: als jullie kwaad willen spreken over de Ahmadiyya moslimgemeenschap, laat het dan duidelijk zijn dat deze moskee waarin u nu staat, een moskee van de Ahmadiyya moslimgemeenschap is. En dat wij allen met de genade van Allah Ahmadi moslims zijn. Daarom krijgt u zeker niet de toestemming om dit te doen en mogen jullie vertrekken. De politie werd op de hoogte gebracht en deze mensen werden uit de stad gezet. Zo hebben de laatste dagen Pakistaanse Maulvis zich in Zuid-Afrika verzameld. Er is een groep van 20 Maulvis uit Pakistan. En zo zijn er ook van Delhi in India, van Saudi-Arabië. In één groep zijn ook mensen van de plaatselijke bevolking. Deze smeden plannen tegen de jamaat onder de conferentie van de Islamitische Rechterlijke Raad.
Uit Sierra Leone is hetzelfde verslag. Maulvis van Pakistan die prediken, geleerde maulvis van de Al-Azhar Universiteit in Egypte. Mensen die van Sierra Leone naar Saudi-Arabië gaan om te studeren, komen met honderden naar Sierra Leone op kosten van Saudi-Arabië. En men zegt dat er ongeveer op elke vlucht mensen in grote aantallen aankomen. Ze gaan naar steden en dorpen en hitsen de mensen op tegen de Ahmadiyya moslimgemeenschap en de Shia-secte. Het is hun bedoeling om onrust te brengen in plaats van te prediken. Nu hebben ze zelfs een akkoord tussen Afrika en Arabië gesloten, waarbij ze veel geld beloven aan Afrika en vooral aan Sierra Leone. Ze zeggen dat ze ontwikkelingen zullen voortzetten en ook dat ze scholen zullen bouwen. Ook in de kranten vermelden ze dit. Maar zoals altijd, het is al eerder vele keren gebeurd. Ze gaan daar verkondigen dat ze geld zullen geven. Daarna komt er geen hulp. Of verspillen ze het geld onderling. En er wordt niet meer over gesproken. En dit zal ook deze keer gebeuren, inshallah. Zolang de Jamaat vooruitgang blijft boeken en zolang de zegeningen van Allah op ons blijven nederdalen, zal de vijandigheid van de opposanten van de Jamaat blijven toenemen. Wij maken ons hier helemaal geen zorgen over. En we zouden ons ook geen zorgen moeten maken hierover. In hun lot is alleen de ellende en mislukkingen voorgeschreven. Hetgeen waar wij ons zorgen over zouden maken, zijn de vragen: hoe kunnen wij Gods genade ontvangen? En hoe kunnen we ons geloof versterken, zodat er tegen deze opposanten geconcurreerd kan worden? Er moet geprobeerd worden om meer dan voorheen de missie van de beloofde Messias te vervolledigen. Er moet meer aandacht gegeven worden aan het verrichten van gebeden. Vervul dit jaar met gebeden. Wens je aandacht volledig aan Durood Sharif en Istighfar, zodat Allah altijd zijn barmhartigheid en zijn genade blijft vertonen aan ons. Dat hij het complot van onze vijanden terugdraait op hem. En dat hij elke vijand verwijdert op aarde. En dat de genade van Allah meer dan voorheen op ons mogen nederdalen. De beloofde Messias vermeldt: Allah heeft in gebeden heel veel krachten gelegd. Hij heeft mij altijd via openbaringen gezegd dat alles wat er zal gebeuren, alleen door gebeden zal gebeuren. Gebed is ons enige wapen en dit is het enige wapen dat ik bezit. Sirat Hazrat Masih Maud, Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani, pagina 518 tot en met 519. Dit is het wapen waar ook wij gebruik van gaan maken. Mogen Allah ons in staat stellen om dit wapen correct te gebruiken. Vandaag is het de eerste vrijdag van januari en in overeenstemming met traditie wordt het nieuwe jaar van Waqf al-Jadid op deze vrijdag aangekondigd. Een groot deel van Waqf al-Jadid bijdrage wordt gebruikt in Afrika en dit is een genade van God dat dit chanda hen in staat stelt om moskeeën te bouwen en hieruit volgt dat het woord van Allah verspreid kan worden. Ik zal een paar zaken hierover vermelden. Zoals we allemaal weten, werd Waqf al-Jadid vroeger alleen gebruikt om in Pakistan uit te geven. Later, in de tijd van Hazrat Khalifatul Masih IV, Rahimullah alayh, werd dit uitgebreid tot in landen buiten Pakistan, met het doel dat de boodschap van islam verspreid kan worden tot in Afrika en India. Zoals ik al eerder zei, heeft er vorig jaar in Afrika en India de bouw van nieuwe moskeeën en missiehuizen plaatsgevonden. En behalve dit zijn er ook heel veel tablighi-taken vervuld kunnen worden, waardoor honderdduizenden rechtvaardige zielen gezegend zijn door Allah te verhevenen. En als gevolg hiervan hebben zij de Ahmadiyyat, de ware islam, kunnen accepteren. Er is geen twijfel mogelijk over het feit dat de Ahmadis in deze landen hele immense offers verrichten. Afhankelijk van de financiële situatie
waarin zij verkeren. Hun financiële staat laat hen niet toe om al te grote offers te brengen. Dit is de reden waarom het inkomen van Waqf Jadid uit rijke landen, vooral in landen als Afrika en India, wordt gebruikt. Maar zoals ik al zei, de offers worden met veel ijver en passie gebracht door de Ahmadis uit deze landen. Onze missionaris uit Guinea Conakry schreef dat een jonge Ahmadi, Mohammed Sahib genaamd, hem vertelde dat de datum voor zijn trouwfeest vaststond. Maar hij had de nodige middelen niet om de trouw optimaal te kunnen voorbereiden. En vanwaar hij geld verwachtte, kreeg hij niks anders dan teleurstelling. Rond diezelfde periode werd er een oproep gedaan voor chandas en hij gaf al het geld dat hij toen in bezit had. Toen zijn verloofde dit te weten kwam, werd ze boos op hem, omdat hij het weinige geld dat hij in bezit had om zijn huwelijk te organiseren, weg had gegeven. De jongeman vertelde de missionaris dat hij een man van ware geloof is, en dat hij op God vertrouwt. Dat hij zijn verloofde had gezegd dat ze niet bezorgd moet zijn hierdoor, omdat Allah zal helpen en het geld dat je besteedt voor God nooit verloren kan gaan. Hij zei dat hem de volgende dag een heel groot som geld werd uitbetaald en die hij al zeer lange tijd verwachtte. Toen hij dat geld thuisbracht, waren de mensen heel verbaasd om het feit dat Allah heel verbazingwekkend snel hem zijn genade had geschonken. Daarnaast is het ook mooi om de offeringen te zien die de mensen verrichten. Onze missionaris uit Benin schreef dat er in het begin van het jaar zoveel regen viel in een regio van Cotonou, dat dit als gevolg had dat alle gewassen van de mensen werden geruïneerd. En dat de situatie van toen het best omschreven kan worden als die van een hongersnood. De mensen hadden helemaal niets meer. Zelfs niks meer om te eten. Laat staan dat ze chanda zouden kunnen betalen. In zo'n situatie schreven veel mensen naar mij voor gebeden. Toen besloot een van de lokale jamaat om gewassen in ruimte te planten, met de intentie dat zij met dit inkomen chanda zouden betalen. En zo werd dit ook gedaan. Allah de Verhevene zegende deze offeringen zoveel dat sommigen zelfs 11.800 frank betaalden als chanda. Zo is er ook een vrouw uit Gambia die vertelde dat wanneer de persoon die chandas verzamelt bij haar langskwam, zij steeds het huis inging om ook chanda te vragen aan haar kinderen. De missionaris zegt dat wanneer haar kinderen haar bezorgdheid zagen, gingen zij het huis binnen en boden hetgeen aan dat zij bezitten, omdat zij niet achter wilden blijven van de zegeningen van Allah, de Verhevene. Dit is de manier waarop Allah ook in de harten van de kinderen het belang van het betalen van chandas vervult. Dan is er ook een dame uit Nau Mubai uit Gambia, die wat zeep ging halen om kleren te wassen. Maar onderweg hoorde zij een oproep tot het betalen van de chanda en ook kwam ze te weten dat iedereen mag geven wat er in zijn of haar bereik ligt. Dus de dame gaf het geld aan chanda dat zij bij zich had voor het kopen van de zeep, met het geloof dat Allah haar zeker op een andere manier zeep zal bezorgen. En inderdaad, na 2 dagen kwam er een gast langs bij haar thuis en gaf haar een hele doos zeep als geschenk. Een dame in Benin die veel goede en vrome daden verricht op een verborgen manier en die deelneemt aan religieuze daden, had reeds een groot bedrag betaald als chanda. Maar toch, toen er op het einde van het jaar nog eens voor chandas werd nagevraagd, telde zij al haar zegeningen van Allah en betaalde daarboven nog eens 100.000 frank in chanda. Daarna, toen ze te horen kreeg dat het bedrag van de belofte van haar dochter
nog betaald moest worden, betaalde zij ook 30.000 frank namens haar. Zo zijn er mensen als haar die hun persoonlijke wensen en behoeften opzij laten liggen, opdat zij hun plicht van het betalen van chanda zouden kunnen vervullen. Ook vermelden de missionaries van Tanzania dat de mensen die geen chanda hadden betaald, maar dat die meteen deden toen hen hieraan werd herinnerd. En sommigen onder hen lieten hun persoonlijke behoeften links liggen, zodat zij chanda zouden kunnen betalen. De Amir Sahib van Mali schrijft dat onze Muallim Abdul Qadir Sahib een oproep deed voor chanda en bij het verklaren van de belang ervan zei hij dat er een grote zegeningen gelegen zijn in het geven van chanda. De persoon die de imam was daar luisterde en zei erna: ik heb niet eens het vermogen om een fiets te kopen. Hoeveel chanda is er nodig? Muallim Sahib zei dat hij zoveel mag geven als zijn vermogen hem toelaat. Maar hij zei erbij dat hij hetgeen hij betaalt niet mag verhinderen. Imam Sahib betaalde hem 1000 frank en zei in zichzelf dat indien het betalen van chanda echt een zegen is, dat Allah hem dan niet zegent met een fiets, maar eerder met een motorfiets. In een korte periode van 6 maanden werd hij gezegend met de mogelijkheid een motor te kopen en betaalde hij 65.000 frank in plaats van 1000 frank als chanda. Zo is er een Ahmadi uit Haryana met een budget van 12.000 roepie. Wanneer hij over het belang van de chanda te weten kwam, zei hij dat hij 50.000 roepie verdiende per maand. Hij zei dat ze een nieuw budget moesten maken op basis van zijn loon. Dus begon hij te betalen volgens zijn nieuw budget. Een controleur uit India schreef over een vrouw uit Jammu Kashmir die een lerares was. In heel haar streek geeft zij het meeste chanda, waqf-e-jadid. Elk jaar wanneer er opnieuw een budget wordt gemaakt, vraagt zij hoeveel onze Khalifatul Masih heeft opgelegd. Wanneer het haar verteld wordt, maakt ze een belofte dat meer is dan het jaar ervoor. Dit jaar heeft ze opnieuw een belofte gemaakt van Tehreek-e-Jadid. Hierbovenop heeft ze ook een belofte van 20.000 roepie gemaakt voor haar overleden man. Hierna schrijft de controleur dat in een jamaat van Asnoor een man genaamd Khwaja Sahib is. Telkens wanneer er iemand bij hem ging voor zijn chanda in ontvangst te nemen, vertelde hij verhalen over zijn succes. Toen we deze keer bij hem gingen, vertelde hij dat hij aan vele arme mensen les gaf om beter zaken te doen. Deze mensen concurreren zelfs nu met mij. Hij zei dat deze mensen het nu zelfs beter doen als mij. Mogen Allah hun succes geven in hun zaken. Maar ik wou ook dat ze met mij concurreerden in chanda. Hij zei dat wanneer mijn goederen in de markt zijn, ook al is hun prijs laag, toch krijg ik op het einde een goede prijs voor hen, dankzij God. Er zijn duizenden voorbeelden van mensen die financiële offers brengen voor de mensheid. Hierdoor wordt het belang van de chanda benadrukt aan de anderen. Men moet niet bedenken dat mensen in moeilijkheden alleen afhankelijk zijn van financiële steun van buitenaf. Maar ze geven ook zelf financiële offers. Deze mensen proberen om op hun eigen benen te staan, zoals we kunnen zien in de zojuist vermelde voorbeelden. De Heilige Koran zegt dat het onze plicht is om financiële offers te maken. Dit moet een deel van het karakter van een Ahmadi zijn. De beloofde Messias benadrukte al in zijn tijd het belang van het chanda. Hij, vrede zij met hem, vermeldt: in de wereld beminnen mensen geld. Daarom is er geschreven in het boek Verklaringen van dromen: als iemands ziel eruit wordt genomen en aan iemand anders wordt gegeven, dan wordt hiermee het schenken van rijkdommen bedoeld. Voor het bereiken van vroomheid en toewijding aan het geloof wordt in de Heilige Koran, Surah Al-Imran,
vers 3 heeft gezegd, waarvan de vertaling het volgende is. Gij zult geen goedheid bereiken, tenzij gij besteedt van hetgeen dat u lief is, en wat gij ook besteedt. Allah weet dit eveneens. Om medelijden te tonen aan de creatie van God en een goede relatie met Hem op te bouwen, is het belangrijk dat men een groot deel van geld moet uitgeven. Medeleven met de mensheid is de tweede eigenschap waar men over moet beschikken, betreft het geloof. Anders is ons geloof niet sterk en compleet. Als een mens niet offert, kan de andere geen succes behalen. Men kan geen medeleven tonen met de medemens en hem een overwinning bezorgen, zonder zelf iets te verliezen. In deze vers wordt er verteld over de leer van deze opofferingen en het gevolg hiervan. Zij zijn gelukzalig en vroom die de kans hebben om zichzelf op te offeren in de naam van God. Het leven van Hazrat Abu Bakr, radiyallahu anhu, stond in het teken van God en in het dienen van de mensheid. Een voorbeeld hiervan, de heilige profeet, vrede zij met hem, had een nood aan niets. Op dat moment stond Hazrat Abu Bakr klaar met alles wat hij bezat. Al-Fuzat, volume 1, pagina 367 tot pagina 368, editie 2013, uitgegeven in Rabat. Mogen Allah alle chandagevers in hun welstand en hun familie zegeningen schenken. Nu ga ik het rapport van vorig jaar verkondigen. Dat was het 56ste jaar. Hiermee kondig ik in 2014 het 57ste jaar aan. Vorig jaar was het de 56ste jaar van Waqf Jadid. Dit jaar heeft de Jamaat 5.484.000 pond aan financiële offers verzameld. Dit is 466.000 pond meer dan in het jaar voorheen. Op de eerste positie staat het Verenigd Koninkrijk. Vroeger zei ik de posities zonder Pakistan mee te rekenen. Maar dit jaar staat het Verenigd Koninkrijk dankzij de zegeningen van Allah op de eerste plaats. Daarna Pakistan op 2, verder de Verenigde Staten, dan Duitsland, daarna Canada, dan India, daarna Australië, dan Indonesië en vervolgens een Jamaat uit het Midden-Oosten en tenslotte België. Het bedrag dat het Verenigd Koninkrijk verzamelde is behoorlijk toegenomen. Mogen Allah alle chandagevers zegenen met veel welstand. De Verenigde Staten en Duitsland staan nu achter. Zij zullen veel moeite moeten doen om het Verenigd Koninkrijk voorbij te steken. Maar zo zal het Verenigd Koninkrijk ervoor moeten zorgen dat ze hun positie blijven behouden. Want de sprong die zij gemaakt hebben is misschien te groot. In de tijd van Hazrat Khalifatul Rabi stond Pakistan op de tweede positie voor Chanda Tehreek-e-Jadid. Toen zei Hazrat Khalifatul Masih Rabi dat mensen in het buitenland een groter bedrag van hun chanda moeten opsturen naar hun geliefde en familieleden in Pakistan. Hieraan zullen sommige mensen mij misschien voorstellen om dit ook te zeggen. Ik ga dit niet doen. Welke positie ze ook door God krijgen, die moeten zij proberen te behouden. Nu is het aan iedereen om optimaal te proberen, maar de positie die Pakistan heeft is zeker uitstekend. Ondanks de dalende munteenheid, door de slechte omstandigheden, heb je toch nog grote financiële offers kunnen maken. Er gaan vele bedrijven failliet door de huidige situatie in Pakistan. Vervolgens zijn vooral Ahmadis het doelwit. Hun bezittingen worden vernield, maar toch zijn zij een goed voorbeeld in het brengen van offers. Mogen Allah alle chandagevers zegeningen schenken in hun welstand, in hun families en hun moeilijkheden vergemakkelijken. Wanneer deze zouden opgelost worden, zullen ze, zoals ze nu veel chanda geven, zonder enige twijfel, zonder hulp van het buitenland, weer op de eerste positie komen. Maar mogen Allah ook de sprong die het Verenigd Koninkrijk heeft genomen zegenen. De secretaris Waqf Jadid en Amir Sahib moeten nu meer gaan bidden en proberen nog beter hun best te doen.
Volgens het bedrag per persoon uit de grotere jamaten staat een jamaat uit het Midden-Oosten op nummer 1. Dan de Verenigde Staten en vervolgens Zwitserland. De chanda van Verenigde Staten is 83 pond persoon. 93 pond persoon van de nummer 1. Van Zwitserland is het 61 pond. Van België 47 pond en van het Verenigd Koninkrijk 45 pond per persoon. Het lijkt alsof er mensen zijn bijgekomen, daarom dat hun chanda gestegen is. Australië 39 pond, Frankrijk 38 pond, Canada 32 pond en Japan 30 pond per persoon. In Singapore, Duitsland en Noorwegen is het 29 pond per persoon. Het totale aantal deelnemers is 44.720. In dit zijn er vooral nomobaïn uit Afrika en kinderen bijgekomen. Maar in het vervolg dienen ook de mensen in Afrika rekening te houden dat ze alle deelnemenden, ook al was het met 10 pence, moeten opsturen, zodat we kunnen zien hoeveel deelnemers er precies per land zijn. Vanuit het oogpunt van het aantal deelnemers zijn de jamaats Burkina Faso, Benin, Sierra Leone, Gambia, Niger, Ivoorkust en Tanzania het meest aan de leiding. Vanuit het oogpunt van de totale collectie ligt Nigeria voor op alle landen en dan komen Ghana en Mauritius. In Pakistan zijn op basis van posities de eerste 3 jamaats Lahore, Rabwa en Karachi. In de volwassenen chanda zijn de posities van de provincies als volgt. Sialkot, bij volwassenen als bij kinderen, staat Sialkot op de eerste plaats. Dan komt Rawalpindi, Islamabad, Faisalabad, Sargodha, Gujranwala, Gujarat, Multan, Narwal en Hyderabad. In Daftar Atfal zijn de 3 grootste jamaats, Lahore, Karachi en Rabwa. En onder Atfal zijn de stadposities als volgt. Sialkot, Rawalpindi, Islamabad, Faisalabad, Gujranwala, Sargodha, Gujarat, Narwal, Multan en Nankana Sahib. In termen van algemene collecties zijn de 10 grootste jamaats van Groot-Brittannië Birmingham West, Gillingham, Rains Park, Masjid Fazal, Worcester Park, Hounslow North, Wimbledon, Bradford South, Belham en New Malden. Regionaal gezien zijn de posities zo Middlesex, South London, Midland en North East. Volgens de totale collectie is de positie van de kleine jamaats als volgt. Spen Valley, Bromley, Lewisham, Devon, Cornwall, Northampton. De top 10 jamaats van Amerika volgens de collecties zijn als volgt. LA, Island Empire, Silicon Valley, Detroit, Seattle, LA East, Central Jersey, Silver Spring, Central Virginia, Dallas en Boston. De 5 Duitse jamaats zijn Hamburg, Frankfurt, Kosovo, Darmstadt en Wiesbaden. Uit de top 10 jamaat van Duitsland komt op de eerste plaats Rödermark, dan Nida, Friedburg, Mainz, Koblenz, Fulda, Neuss, Saunheim, Zuid, Hannover en Köln. Uit Canada's grootste jamaat staat Calgary op de eerste plaats, dan Peace Village, dan Vaughan en dan Vancouver. Uit Canada's kleinere jamaats zijn Edmonton, Durham, Ottawa, Saskatoon South en Milton. Volgens de totale collectie staat in India's stadsdelen Kerala op de eerste plaats. Dan komt Jammu Kashmir, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, West Bengal, Orissa, Karnataka, Kadian, Punjab, Maharashtra, Delhi, Uttar Pradesh. De jamaats in India die volgens de collectie op de eerste plaats staan zijn Kerala, Calicut, Noortown, Hyderabad, Qadian, Calcutta, Chennai, Bengaluru, Bangalore en Krishan Nagar. Mogen Allah hen allemaal zegenen die zoveel opofferingen hebben gedaan.
Na het gebed zal ik ook een janaza-gebed leiden van Yusuf Latif Sahib, die uit Boston, USA was. Op 23 september 2013 overleed hij op 93-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tot Allah behoren wij en tot hem zullen wij wederkeren. Hij was geboren op 9 oktober 1920 in Tennessee. Hij was gezegend om bij te doen in 1948 na het lezen van de boeken van de beloofde Messias en van Hazrat Muslim Maud. Hij was een Afro-Amerikaanse Ahmadi. Hij wordt genoemd als een van de eerste Afro-Amerikaanse Ahmadi. Hij zei vroeger altijd dat het zijn plicht was om bij te doen. En als hij dat niet had gedaan, dan zou hij tot die mensen behoren die hun gezicht hadden moeten afgewend van de waarheid. Hij had een rang van doctoraat gekregen in het onderwijs en hij had in verschillende universiteiten als professor onderwezen. Hij had ook verschillende boeken geschreven, waaronder zijn eigen autobiografie. Wegens zijn faam en persoonlijkheid werd het nieuws van zijn overlijden over heel de VS verspreid en gepubliceerd in alle grote Amerikaanse kranten. Toen hij werd uitgenodigd door president Clinton in het Witte Huis, ging hij daar gekleed in shalwar-kameez. Ondanks het feit dat hij een Afro-Amerikaanse was en geen Pakistan. Hij had de hoogste onderscheiding in zijn leven gewonnen, dat gelijk is aan een Nobelprijs. Omdat hij een Ahmadi was, maakte hij nooit een compromis betrekking tot het geloof. Hij schreef heel wat over muziek, maar hij speelde nooit mee op plaatsen waar alcohol werd verkocht. Hij was gezegend met de mogelijkheid om Hajj en Umrah te verrichten en maakte altijd buitengewone financiële opofferingen. De lokale secretaris van Financiën zegt dat het zijn gewoonte was om zijn verplichte chandas meteen te betalen, zodra hij zijn inkomstencheck had gekregen. Hij zei altijd dat hij vandaag evenveel vertrouwen heeft als dat hij op de dag toen hij bijt had gedaan, dat de weg van Ahmadiyyat de weg van waarheid is en die vervolgens ook hetzelfde pad is als dat van de heilige profeet, vrede zij met hem. Ik ben ervan overtuigd dat niemand aan ondergang zal lijden bij het nemen van deze weg. Ik ben ervan overtuigd dat ik en mijn familie verlossing zullen bereiken door dit pad te volgen. En het is mijn geloof dat Ahmadiyyat die leer voortbrengt, die zal helpen bij de ontwikkeling en bevordering van broederschap onder alle mensen. Hij was ook gezegend om Qadian en Rabwa te bezoeken. Vorig jaar was hij ook op de Jalsa Salana van Londen gekomen. Hij had een enorme liefde voor het Khilafat. Hij had ook Hazrat Khalifatul Masih de derde en Hazrat Khalifatul Masih de vierde ontmoet. En mij ook. Toen hij vorig jaar naar de Jalsa kwam, was hij ziek en zat in een rolstoel. Hij was een heel deugdzame man en hij leefde zijn salat heel strikt na. Hij verrichtte het vrijdaggebed regelmatig. Hij hield van iedereen en behandelde en alle met genegenheid, liefde en vriendelijkheid. Hij was een oprechte man. Hij behandelde zijn niet-Ahmadi-vrienden ook met liefde en verantwoordelijkheid. Hij was ook gezegend om de Jamaat voor een lange tijd te dienen in verschillende functies. Hij hield ervan om de boodschap van islam over te brengen. Hij droeg altijd literatuur van de Jamaat met zich mee en verspreidde de boodschap onder zijn vrienden, familieleden en buren. Hij droeg altijd brochures met zich mee en hij deelde die uit aan anderen tijdens het reizen in de vliegtuig. Hij had boeken van de Jamaat voor blinden gepubliceerd, op zijn eigen kosten, zoals de filosofie van de islamitische leer en andere boeken met betrekking tot de opleiding van kinderen. De overledene was een Musi. Hij leefde bij zijn vrouw Aisha Latif Sahiba en zijn enige zoon Yusuf Latif Sahib. Mogen Allah hen allen met geduld en standvastigheid zegenen en hen in staat stellen om de goede daden uit te voeren die Yusuf Latif Sahib verpersoonlijkte. पाकिस्तानी नहीं थे, बाज़ को ख्याल होता है, अफ्रीकन अमेरिकन थे, लेकिन शलवार कमीज पहन के गए थे।
انہوں نے اپنے پیشے میں سب سے اونچا ایوارڈ حاصل کیا جو نوبل پرائز کے برابر تھا. کیونکہ احمدی تھے اس لیے دین پر کبھی کمپرومائز نہیں کیا. موسیقی کے اوپر انہوں نے بہت کچھ لکھا لیکن کبھی ایسی جگہوں پر جہاں شراب وغیرہ ہو ایسے فنکشن میں کبھی شامل نہیں ہوتے تھے. آپ کو حج اور عمرے کی سعادت بھی حاصل ہوئی. مالی قربانی اور چندہ جات میں غیر معمولی قربانی پیش کرتے. لوکل سیکرٹری مال کہتے ہیں کہ ان کی عادت تھی کہ مہینے کے دوران جب بھی ان کو تنخواہ کا چیک ملتا تو سب سے پہلے اپنے لازمی چندہ جات ادا کرتے تھے. اور آپ کہا کرتے تھے کہ مجھے آج بھی اتنا یقین ہے جتنا اس وقت تھا جب میں نے بیعت کی کہ احمدیت کا راستہ سچائی کا راستہ ہے اور یہ وہی ہے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ تھا. مجھے یقین ہے کہ اس راستے پر چلنے والا کوئی شخص تباہ نہیں ہو سکتا اور مجھے یقین ہے کہ اس راستے پر چلنے سے میں اور میرا خاندان نجات پا جائیں گے. اور میرا ایمان ہے کہ احمدیت تمام انسانوں میں بھائی چارہ پیدا کرنے کی تعلیم پیش کرتی ہے. آپ کو قادیان اور روا کی زیارت کا بھی موقع ملا. لندن بھی گزشتہ سال آئے ہوئے تھے جلسے پہ. خلافت سے ان کو والہانہ محبت تھی تو اس لیے ہم اس سال اس کو بھی ملے ہوئے ہیں, خلیفہ رابع کو بھی, اور مجھے بھی تو مل رہے تھے. بیمار تھے جلسے پہ جب آئے بیمار تھے, ویل چیئر پہ تھے. بہت نیک اور نمازوں کے پابند تھے. نماز جمعہ کی ادائیگی میں باقاعدہ تھے. نہایت شفیق اور ہر ایک سے پیار و محبت کا سلوک کرنے والے مخلص انسان تھے. احمدی احباب کے علاوہ غیر جماعت دوستوں سے بھی بڑی محبت اور شفقت سے پیش آتے تھے. لمبا عرصہ ان کو مختلف حیثیتوں سے جماعتی خدمت کی توفیق ملی. دعوت اللہ کا بہت شوق رکھتے تھے. جماعتی لٹریچر اپنے ہمسایوں اور رشتہ داروں اور دوستوں میں تقسیم کیا کرتے تھے. جیب میں ہمہ وقت کچھ فلائرز وغیرہ رکھتے اور جہاز میں اپنے ہم سفروں میں تقسیم کرتے. اپنے خرچ پر نابینا افراد کے لیے اسلامی اصول کی فلاسفی اور بچوں کی تربیت کے متعلق کتب شائع کی انہوں نے. مرحوم موسی تھے. ان کے پسماندگان میں اہلیہ مکرمہ عائشہ لطیف صاحبہ اور ایک بیٹا مکرم یوسف لطیف صاحب بھی ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کو صبر اور حوصلہ عطا فرمائے اور ان کی نیکیوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.